Ben van basisschool De Romte in Tiedsterk wie een paar weken lang journalist voor het project Oorlog in mijn buurt. Ben uit groep 7 en 8 interviewden oorlogstjoegen en deelden deze verhalen bij de eindmoeting in het dorpshuis. En dat is een leerzaam traject. Die verhalen die worden nu ophellen door de Ben van groep 7 en 8. En ik ga die meesten interviewen. En we bewaren de verhalen, maar de Ben gaat ook niet vertellen. Niet als bij deze eindontmoeting, maar ook bij herdenkingen. Een van de jonge journalisten is Elin uit groep 8. Het vertellen van het verhaal voor goed. Maar er zit een bijzonder stukje in dat ze best eng vond. Zijn vriendjes waren omgekomen door een handgranaat die ze uit de kist hadden gepakt en die was afgegaan. En hij die was net door zijn moeder voor het eten geroepen, dus die had er gewoon bij kunnen zijn. De buurvrouw kwam binnenstormen in ons huis. Ze zei, is Henk hier? Ja, zei mijn moeder. Gelukkig, zei de buurvrouw. Maar er is iets heel ergs gebeurd. Jan en Anne zijn omgekomen. Mijn vriendjes hadden een handgranaat uit de kist gehaald en deze was afgegaan. Ze waren allebei op slag dood. Jonken het interviewen kregen de band ook gastlessen en gingen ze op excursie. We mochten toen legervoertuigen bezien bij Jorrit Volkensen of zo. En dat vond ik wel heel leuk. Wat wie daar zo leuk om? Nou, dan mochten stekken in de legervoertuigen en zo. En alles mochten ze gewoon oorrekje en alles heel goed bezien. Het project wordt om de 2 jaar organiseren. Iets wat wichtig is, want de verhalen moeten aan de jongere generatie terugverteld worden. Dat groepje meesten wat de oorlog meemaken had en daar nog bewust hoe vertel ik in, dat wordt steeds liedser vanzelfs. Dus we willen eigenlijk zien of we dit nog op zo volle mogelijk squaal in Friesland wang kennen. Nou het nog kind, nou de meesten er nog binnen om de verhalen te vertellen.